Wijns staan we dus voor het gegeven dat er een nieuwe gedeputeerde wordt voorgedragen. En mevrouw Tier Roes werd door de Groen-fractie voorgedragen als gedeputeerde in opvolging van de heer Wijns. De akte van voordracht werd op 16 september 2014 overhandigd aan de provinciegriffier en conform met artikel 50 van het provinciedecreet hebben we ook nagekeken of dit ontvankelijk is. En de akte is ondertekend door de meerderheid van de verkozen provincieraadsleden, als ook door de meerderheid van de personen op de lijst waartoe de heer of waartoe mevrouw Roes behoort. En bij gevolg mag ik mevrouw Tiroes verklaren dat zij verkozen is als gedeputeerde in het provinciebestuur van Vlaams-Brabant. 2. Het verplichtingen van mijn mandaat trouw naar.